30 seconds. Ik ben er klaar voor! Helemaal niet, Valentijn. Je hebt er helemaal geen verstand van. En die Valentijn heeft het heel goed gezien. Het lijkt wel of je les hebt gehad van mij. Dan ben je geen goede leerling van me. Schrijf je dat in je kolom? In je krantje. Hoera! Ja, dat is grappig, hè? Geweldige persconferentie. Ik heb die oranje onderbroek van Truus gehad. Ik bepaal alles. We gaan elkaar lekker knuffelen direct. Kan je dat ook nog vertalen in het Arabisch ook? Ja, het is weer een nieuwe kennismaking met mijn vrienden van de media. Het is toch wat, hè? Dat ik hier weer zit. Voor de derde keer. In 2000 vond ik het een eer. In 2012 vond ik het een eer. Maar nu vind ik het nog veel meer eer. Mijn persoonlijke doel is wereldkampioen te worden. En dat wil ik ook graag overbrengen op mijn spelers. U heeft het gehad over een veredeld stelletje sterren. Dus het zit in jouw hoofd dat ik daarmee het Nederlands elftal heb bedoeld. Bedoelde u iemand anders op dat moment? Ja, maar ja, dat is de media, hè, tegenwoordig. En toen had ik in mijn hoofd Frankrijk, Portugal. En wat hadden jullie in je hoofd? Natuurlijk het Nederlands elftal. Ja, de keeper en de linker en de rechter spits zijn nou juist de bouwstenen van de Hollandse school. Waar jij het altijd over hebt in je krantje. Ja. Dus en als je daar nou zo dun in zit, ja, dan kan je eigenlijk al niet meer 4-3-3 spelen. Nee, maar ja, dat wil jij maar steeds. Maar als je ze hebt en je zet ze niet op, ja, dan heb je natuurlijk ook een probleem. Ja, ja. Toch? Nee, ik denk niet dat je ze hebt. Maar goed, jij zegt van wel, dus ja, ik hoop dat je nog je schaduwelftal een keer in je krantje zet. Je staat bekend om het totale mensprincipe. Nou, Berghuis die heeft nogal wat over zich heen gekregen, hè, de laatste tijd. Nou, dan komt hij bij jou, dan haal je hem eraf in de rust. Wat voor nazorg heb je verleend bij Berghuis? Ik heb met hem gesproken weer. En ik heb aangegeven wat hij misschien beter zou kunnen doen en wat hij misschien moet laten. Maar ik heb ook aangegeven dat de manier waarop Timber de rechtsbackpositie invulde hem niet hielp. En daardoor geef ik hem nog een kans. Oh, nou zeg ik te veel. Godverdomme, weer Valentijn, jij weer. Weer die opstelling bekend. Jezus, Mina. Vooraf. Oh ja? Heb je zoveel contacten dan? Nou, je beeldt wel eens wat. Is Dumfries klaar om te beginnen? Moet hij toch relatief weinig? Dat denk ik wel. Kan je die ook alvast invullen? Hè? Ja. Gaat lekker zo. Gaat goed zo. Geweldige persconferentie. De opstelling is weer bekend. Ja, mannen van een bepaalde leeftijd worden ook gemiddeld wat milder. Kun je dat bij hem ook zien? Nou, dat was voorheen ook al zo. Omdat er wel... het wordt net als genoemd totale mensprincipe. Wat zeg je? Geweldig antwoord. Geweldig antwoord. Dat was voorheen ook zo. Ja, omdat... Ik bedoel... hij heeft een eigen visie. Maar ja, je kan hem wel, als je met goede argumenten komt, dan kan je hem altijd... is hij wel flexibel en luistert hij ook naar je. Okay. Dus dat was voorheen ook al... Hoe lang zou jij nodig hebben om de kabinetformatie vlot te trekken? Ja, er wordt over gespeculeerd, hè. Zo'n 3 of 4 maanden geleden dat ik zei dat ze met een minderheidskabinet moeten gaan beginnen. Het wordt alleen maar bevestigd. Nu moeten we gewoon dicht bij ons, bij onszelf. En onszelf is niet Louis van Gaal. Onszelf zijn de spelers. Die moet ik het zo makkelijk mogelijk maken en ze goed voorbereiden dat ze dat kunnen. En daarom speel ik 1-4-3-3. En die Valentijn heeft dat heel goed gezien. Ja, ik moet ook complimenten geven als hij het goed doet. Heb jij nou enig idee waarom Ronald Koeman eigenlijk de enige is die de paai aan het spelen krijgt? Als jij dat na 1 wedstrijd al concludeert dat hij niet aan het voetballen komt, ja, daar kan ik niks tegen inbrengen. Vanmorgen op de training 2 keer op zijn schoen. Op tijd. En we hebben gescoord. Dus progressie. Ja, dat, hè, of niet?
Nou, lekker toch steeds die opstellingen uit. Wat doet dat met je? Nou, dat kan Memphis wel vertellen. Nee, ja. dat is heel erg, vind ik dat. Ik vind het ook heel erg als media de opstelling geven. Als ze nou van de bondscoach horen dat hij dat niet graag wil. Volgens mij zijn wij Nederlander. En moeten wij met elkaar Turkije verslaan. Kun je er niks aan doen? Ik probeer er alles aan te doen natuurlijk. Want, maar ja, ik kan nooit bewijzen. Ik ben niet een politieagent. Dus ik kan het nooit bewijzen. En ik ben ook geen rechter. Dus, maar ik heb het wel gezegd tegen de hele groep. Dat ik dat heel erg vind. Dat ik mijn best doe in elke persconferentie om niet de opstelling te geven. Alhoewel dat de laatste keer ook niet gelukt was. Maar oké. Het verdedigende voetbal heeft zijn intrede gedaan. En er wordt voor geapplaudisseerd na afloop. Degene die applaudisseert ben jij. Jij wil ook zo spelen. Zoals Chelsea en Liverpool. Is dat verdedigend voetbal in jou? Ja, wat Chelsea doet wel, ja. Helemaal niet, Valentijn. Je hebt er helemaal geen verstand van. Het spijt me dat ik het moet zeggen. Maar je bent gewoon een journalist. En je wil jouw visie doorvoeren. Maar je hebt geen visie in voetbal. Je hebt een visie voor de krant. Fantastisch. Je trekt aandacht enzovoorts. Maar met 5-3-2 of 5-2-3 kan je ongelooflijk goed aanvallen. En Chelsea laat dat iedere keer zien. Met verschillende opstellingen. Dus jij hebt genoten van Chelsea, Manchester City. Heb jij meer genoten van Chelsea dan van Manchester City? De ja, natuurlijk. Je moet mijn boekjes lezen, want dat doe je waarschijnlijk ook niet. Ik heb ze allemaal staan. Dat hey, oké. Dus je hebt gelezen wat ik tegen Pep Guardiola gezegd heb? Maar ik heb ook jouw eerste visie. Die staat haaks op je huidige visie. Je eerste boek. Ja, maar... Dus ja. Heb je ooit wel eens gehoord van evolutie? Ja, daar heb ik van gehoord, ja. Maar nou, ik denk dat ik ontwikkel me ook. En Memphis ontwikkelt zich ook. Ja. En ik nog op 70-jarige leeftijd. Ik heb nog een plus dan op Memphis. Ik hoop dat hij dat ook nog doet. Als iedereen hetzelfde blijft doen, dan kun je juist onderscheiden met onderscheidend voetbal. En dat hebben we altijd gewild. En dat doen we eigenlijk altijd in Nederland. Met 5-3-2 kan je onderscheidend voetballen. Alleen jij wil er niet aan. Nou, dan moet je dat schrijven. En ik lees het weer. En dan ontstaat er weer een flauwe glimlach. Want ik denk, daar heb je Valentijn weer. Het is zo makkelijk om dat te schrijven. Nou ja, ik kan er niks tegen doen. Nee. Ik had ook nog een vraag voor Memphis. Nou. Memphis, kan jij verklaren waarom Koeman het beste in jou naar boven kan halen? En in hoeverre is Louis bezig om ook het beste in jou naar boven te halen? Deze vraag heeft hij ook aan mij al gesteld. Dus dat je dat weet. Nou, volgens mij hebben meer trainers dat gedaan. Want volgens mij zijn mijn cijfers bij de Lyon de laatste 3 jaar ook gewoon hetzelfde. Nou, dat geef ik dan prijs. Gini speelt en 10 anderen. Ja. 100 spelers op een lijst. Wie... Daar staat Sneijder bij wijze van spreken ook nog op of zo. Wie? Nee, ik bedoel, zoveel 100. Wie... Jij stond er niet op, hoor. Deze groep, gisteravond bijvoorbeeld, spelen ze 30 seconds. Weet je hoe dat spel gaat? Ja. Dan zijn er 20 spelers. 20, ik heb ze geteld. Om een tafel heen. En dan moeten ze zo'n kaartje draaien. En dan moeten ze iets uitbeelden. Uitleggen. Ja. Oké. Okay. Ja. Nou ja. Je hebt zelf niet meegedaan? Nee, ik ben nog niet uitgenodigd. Nee, het is echt geweldig. Echt geweldig. Echt geweldige groep. Jij ziet wel dat zij het maximale brengen. Jullie proberen altijd te vragen naar negatieve dingen. Deze spelers doen zoveel positief. Zoveel positief. Ja. Dus... Waarom moeten we daarover praten? En ik praat ook niet over jouw kwaliteit als journalist. Daar ben ik toch heel tevreden over, neem ik aan. Ik vermoed dat we zo langzaam aan het einde gaan. Sterker nog, dit was het. Dan moet het voor u toch onbegrijpelijk zijn dat deze maatregel genomen wordt? Ja, maar dat heb ik al gezegd. Dus ik val in herhaling. Dit is wat ik net gezegd heb. Dus ik ben het met je eens.
Je kan opschrijven dat Louis van Gaal het met je eens is. Hoe is het? Ja, lichamelijk niet goed, maar het brein werkt nog steeds. Veel pijn? Veel pijn, ja. Daarom zit ik in een rolstoel. Het is de trochanter minor. Dat is een bot, daar zit een breukje in. En de ilia persoas, die hecht eraan. En dat is een stabilisator. Ik hoop dat je het allemaal kan volgen. Nou, eigenlijk niet eerlijk gezegd. Maar zelfs daar heb je dus ook verstand van, begrijp ik, van botten. Men had mij gezegd dat het 6 tot 8 weken zou duren. Nou, ik denk dat het 4 tot 5 weken heeft geduurd. Dus dat viel reuze mee. En nu? Helemaal kwiek? Nou, als je 70 bent, dan kom je nog wel achter. Dan ben je nooit helemaal fit. Maar fit genoeg voor die WK-aftrap? Maar dat is het toch? Ja, ja. Ik heb er heel veel zin in, moet ik eerlijk zeggen. Wat vind jij ervan dat het WK daar is? Ik vind dat belachelijk. Dat we in een land gaan spelen zegt de FIFA dat? Om het voetbal daar te laten ontwikkelen. En beter te laten ontwikkelen. En dat doe je door een toernooi te organiseren in dat land. Nou, dat is al bullshit. Maar dat doet er niet toe. Het gaat om geld. Ik weet niet of er een ander virus komt. Dat weet ik niet. Ik ben nu verkouden. Dat horen jullie. Ik spreek door de neus. Ik heb een verkouden stem. Maar ik zit hier gewoon. Maar het is niet zo dat je bij wijze van spreken nu toch kunt afspreken... niet gevaccineerd is niet in mijn oranje. Dat is te stellig. Of juist wel. Als er een nieuw virus komt, dan is dat de stelregel, ja. Nou goed, dan ga ik de naam toch bekendmaken. Mark Vlekken is uitstekend geschikt om met 3-mans verdediging op te bouwen. Ja. Dus die gaat keeper tegen Denemarken? Nou, dat weet ik nog niet. Dit is de Hollandse driehoek. Een spits. Een rechte spits, die kan daar spelen. En een linker spits. Maar tegenwoordig spelen ze allemaal hier. Ja. Nou, en de omgekeerde driehoek. Heb je genoeg materiaal? Kijk. Dan speel je met 2 spitsen. En een nummer 10. Oké. Duidelijker kan niet. Je moet wel goalgetters hebben. Ik ga weer een nieuw woord introduceren. Goalgetters. Mensen die makkelijk doelpunten maken. Want ja, daar gaat het uiteindelijk om. Een wingback kan ook creatief zijn. Het is maar net hoe je het invult waarschijnlijk. Of... Nou, je hebt volkomen gelijk. Ja, je hebt volkomen gelijk. Ja, het lijkt wel of je les hebt gehad van mij. Je laat het afhangen van de uitvoering, hè? Hoe het wordt uitgevoerd door die spelers. Stel nou dat dat helemaal niet goed gaat of niet naar je zin... betekent dat dan, als je met het vorige systeem gaat, het WK gaat spelen... dat je op voorhand dan nou ja, een mislukte missie gaat worden? Dat begrijp ik er een beetje uit. Nou, dan ben je geen goede leerling van me. Heb je verkeerd geluisterd met een negatieve tendens in je hoofd. Ja, dan kan ik niet recht spreken. Nou, maar je zegt toch dat op deze manier je denkt het verste kunnen komen? Ja. En als deze manier nou niet werkt... In jouw eigen ogen. Maar waarom moet het niet werken? Waarom ga je er al vanuit dat het niet werkt? Dat is jouw negatieve tendens. Nee, maar je zegt toch zelf van dat je het af laat hangen van de uitvoering? Ja, ik ga er vanuit dat die uitvoering goed is. Louis, je zei bij de eerste persconferentie, toen koos je voor 1-4-3-3. Toen zei je, nou, ik ga die spelers proberen te overtuigen om tijdens het WK anders te spelen. Maar zoals ik het nu begrijp, hebben ze gewoon niks te vertellen. Nou, zij kunnen wat zeggen bij de tactische besprekingen, dus ze hebben heel wat te vertellen. In principe heb je natuurlijk gewoon gekozen voor dit. Ja, meestal doet een trainer dat. Dat is een onderdeel van mijn functie. Maar de eerste keer zei je dat je ze ging proberen te overtuigen, maar dat is dus niet nodig. Jawel, want ook al denk je dat ik een dictator ben. Zij zien ook dat er steeds meer teams komen die in een ander systeem spelen en die succes hebben. Maar je hebt dat systeem wat je had, dat heb je nog nooit geprobeerd tegen een goede tegenstander. In deze tweede fase van je bondscoachschap.
In deze tweede fase. Van mijn bondscoach gaat niet. Nee, want Turkije die stelt niks voor. Dat is natuurlijk zo. Ja, ja dan heb ik eigenlijk geen been om op te staan. Nee. Nou, dan schrijf je dat in je kolom. Ja. Daarnaast, je zei net, we evalueren ook. We hebben Noorwegen al geëvalueerd thuis. Toen zag je op de tribune. Is het misschien een idee dat je vaker op de tribune gaat zitten? Nou ja, daar heb ik 20 jaar geleden ook over nagedacht. Toen heb ik mijn assistent op de tribune gezet. Om mezelf op de tribune te zetten, dat zou ook kunnen. Maar dan bevestig ik helemaal het idee van een dictator. Dus dat ga ik niet doen. Nee. Laatste, je hebt ook wat gezegd over het gedrag van Noah Lang vorige keer. Dat je dat eigenlijk niet wil accepteren. Nou, is de laatste tijd wel vaker fout gegaan, ook bij Club Brugge. Heb je hem daarop aangesproken? Of hij is net binnen. Hij is net binnen. Of ga je dat doen? Ga je hem daarop aanspreken? Nou, dat gaat jou niks aan. Dat gaat jou echt niks aan, wat ik ga doen. Of wat ik met spelers bespreek. Dat is echt privé. Hoe wil jij graag in de krant lezen hoe dat systeem genoemd wordt? Cijfermatig. 1, 3, 4, in dit geval. 1, 3, 4, 1, 2. Hoe? En het andere systeem is 1, 3, 4, 3. Dat lijkt veel meer op de Hollandse school. En dat eerste? Wat zei je, dat eerste? 1, 4, 1, 3, 4, 1, 2. Ja, het zijn de 11. Ja. Ja. Je hebt altijd overal een mening over. De directeur topvoetbal. Wie heb je daarvoor voorgedragen? Niemand. Want die vind ik heel goed. Die vind je heel goed? Die vind ik heel goed. Die er nu zit? Die er nu zit, ja. Maar die gaat weg? Ja, dat heb ik ook vernomen. Waarschijnlijk mag ik dit ook weer niet zeggen, omdat ik voor de KNVB werk. Maar ik vind het vreemd. Earlier this week you spoke out against the World Cup in Qatar, and thank you for that. Today Hassan Al-Tahawi said that was a ridiculous statement. Do you have anything in return to him? The purpose why Qatar has been chosen is ridiculous. Mm-hmm. That I have said. For football development in Qatar. And that is bullshit. There are other reasons why. And okay, when the organization said, no, that is not true, then I know, yes, of course, they shall deny it. In 1994 heeft Amerika volgens mij ook het WK toegewezen gekregen vanwege de ontwikkeling van het voetbal daar. Bent u dat mee eens of niet? Ja, ja. Maar hoe groot is Amerika en hoe groot is Qatar? En hoeveel inwoners heeft Qatar en hoeveel inwoners heeft Amerika? En waarom dan opeens nu Qatar? Nee, ik was even benieuwd. Nee, maar ik geef meteen een antwoord. Ja? Nee, prima. Oké. Kijk, mijn overtuiging is met deze kwaliteit spelers die wij op dit moment hebben, kunnen we het beste in dit systeem spelen. Maar dat is theorie. In de praktijk kan dat anders zijn. Maar helaas krijg ik meestal gelijk. Belemmert het misschien op een of andere manier? Of denk je dan veel meer na nog in bepaalde situaties? Oh ja, nu moet ik door. Of nu moet ik... Ja, je doet wat andere dingen inderdaad. Doordek inderdaad. Dat is inderdaad helemaal het middenveld in eigenlijk. Of weggetrokken worden, dat is natuurlijk, dat ben ik niet gewend. Maar goed. Op je lijf geschreven, dat wil, man. Op je lijf geschreven. Dat wil niet zeggen dat ik dat niet kan, natuurlijk. Het is inderdaad iets waar je wel moet aanpassen. Hecco Flores, ga je gang. Hecco Flores. Het loopt niet erg soepel, Bas. Het gaat nog niet top, hè? Jezus, Wiener. As a player from back then, till now, that he's back with the German team. Nou, ik heb er niets van verstaan. Als we dit kunnen oplossen, dan stellen we ondertussen nog een vraag uit Nederland. Want... Maar hij kan zijn kapje toch afdoen? Hij hoeft toch zijn kapje niet voor te doen als hij digitaal... Dat is ongelooflijk dit. Erik ten Hag die staat in de nadrukkelijke belangstelling van United.
Zou je dat een goede keuze vinden van Manchester? En wat zou je op basis van je eigen ervaring aan Ten Hag willen adviseren? Ik denk dat Erik ten Hag een geweldige coach is. Hij moet kiezen voor een voetbalclub en niet voor een commerciële club. Wij hebben, hoe heet het, UEFA. En die gaat nog even een derde kampioenschap organiseren. Van de Jut en Joel competitie. En dan staan we allemaal op onze achterste poten dat er opeens vier clubs in de achtste finale komen. Ja, logisch. Ja, maar goed. Alles wordt bevestigd wat ik gezegd heb. Maar ja, ik word wel te schande gezet dat ik dat Jut en Joel noem. Ja, in de laatste fase is het niet meer Jut en Joel. Maar in de eerste fase is het Jut en Joel. En dan spelen die spelers ook die wedstrijden. Dat moet je helemaal niet willen. Je kan dat heel anders organiseren. In het ijshockey doen ze dat. Groep C, groep B, groep A. En nou, bij de Interlanders ook. Want jullie spelen, Gibraltar is ook Jut en Joel. Heel goed. Nou, dat is toch niet zo moeilijk? Om een afdeling A, B, C, D, E te organiseren. Maar ja, het kost geld, hè? Ja. Zoals, wat zeg je? A, B, C, D. Ja, dan hebben ze toch naar mij geluisterd een beetje. Het meest opvallende die er niet bij zit is natuurlijk Wijnaldum. Dat wisten we al sinds de voorselectie. Waarom niet? Omdat Jorginho niet geleverd heeft. Ongetwijfeld contact met hem gehad. Hoe gaat zoiets? Ja, dat gaat via FaceTime, zodat ik hem recht in de ogen kan kijken. En daar hebben we een half uurtje voor uitgetrokken. Het is dus, wat ik ook weer in de media gelezen heb van mijn vrienden, een stoot onder de gordel. Van Gaal doet dat allemaal niet. Die kijkt de spelers recht aan en die zegt waarom hij spelers niet selecteert. Was er iets van begrip bij hem? Nee, dat denk ik niet. Toch had je deze periode hem erbij kunnen halen om hem een goed gevoel te geven, om hem een stimulans te geven? Dat was de vorige keer al, Jeroen. Ik weet niet, hij speelde de vorige keer niet, maar ik heb hem toch uitgenodigd. Weet je dat niet meer? Ja, ik weet het wel. Kan je dat niet herinneren? Jawel, hij stond één keer in de basis en één keer niet. Na gaan denken bij jezelf, hey, hoe kan dat? Meneer Vergaal, ik wil straks iets vragen over de komende 2 weken. Maar eerst, hoe gaat het eigenlijk met u qua gezondheid? Wat lief. Daarvoor moet je een vrouw zijn, denk ik. He? Ja, nou ja. Ik heb nog steeds voldoende energie. Daar gaat het uiteindelijk om. Ik moet een hoop managen, maar ik heb voldoende energie om dat te kunnen managen. In Mexico vielen ze geloof ik nog net niet van hun stoel dat je Vincent Janssen selecteerde. 1 goal geloof ik in 16 wedstrijden. Niet altijd alles gespeeld. Zien zij het verkeerd of wil je hem gewoon hier zien? Je denkt toch niet dat ik naar de media luister? Of denk je dat ik naar de media luister? Ja, maar zij zien daar toch ook alle wedstrijden? Maar ze zullen ook wel een goed beeld hebben van hoe een speler presteert. Jij begint al je verhaal met geloof ik. Geloof ik. Nou ja, wat ik lees, hè. Ja, ja. Maar dan wil het zeggen dat het nog niet de enige waarheid is. Nou, jij zegt al net dat hij maar 1 goal. Hij heeft 2 gemaakt in de laatste 3 wedstrijden. Maar, oké. Okay. Nou, dat zag ik net in de statistieken. Okay, 1 goal. Maar ik kan je op alle woorden kan ik zeggen, het is allemaal niet waar. Maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat ik zo'n type spits wil zien in het Nederlands elftal. Maar dan stel je dan voor hem andere normen dan voor Wijnaldum? Wijnaldum is een middenvelder. En die is onvergelijkbaar met een spits. Ja, maar dat begrijp ik. Maar qua prestaties? Volgens mij heeft Wijnaldum niet geleverd in het Nederlands elftal. 8 jaar geleden had je ook zoiets met Wesley Sneijder, hè? Nee hoor. Want Wesley Sneijder heeft over het algemeen geleverd in het Nederlands elftal. Dus dat is niet. Toen toch niet? Dat zijn dingen, appels met peren vergelijken. Maar toen toch niet? Maar daar ben jij sterk in. We hebben ook een nieuwe assistent bondscoach, Edgar Davids. Kun je vertellen wat er met hem anders wordt dan het was onder Henk Vrezer? Nou, Henk Vrezer is een gelouterde trainer. Edgar Davids niet. Die heeft als trainer geen grote successen behaald, of zeg maar helemaal niet. Maar hij heeft wel 4 of 3 EK's en 1 WK gespeeld. Plus het feit, dat was mijn pitbull, de manier waarop hij speelde. Gefocust. Met een geweldige oriëntatie. Zowel defensief als aanvallend.
Hij kon een medespeler alleen voor de keeper zetten en hij kon nog zelf scoren ook. En er was altijd spirit in dat ventje. En spelers die nu op hem lijken, heb ik ook gezegd, zijn Denzel Dumfries en Malasia, Terrell. Maar die hebben niet die defensieve oriëntatie van Edgar. Daar moeten ze zich nog in ontwikkelen. Heb je voor jezelf ook een soort matrix gemaakt van wie speelt die wedstrijd en dat deel? Ja, en... Maar die ga ik niet vertellen. Ja, vertel eens iets. Nee, die ga ik niet vertellen. Want de vorige keer in België, toen gaf je in 2012 je hele opstelling prijs. Was het een beetje dom van me. Ja? Ja, was het een beetje dom. Hoezo? Maxima zei het ook een keer. Viel je niet door de mand bij je spelers toen je Gini Wijnaldum niet selecteerde en Guus Steeuw wel? Nee hoor. Heb ik niet de indruk, maar ik snap deze vraag niet. Guus Steeuw heeft geleverd in het Nederlands elftal. Als ik hem inzette, heeft hij altijd geleverd. En in de trainingen heeft hij altijd geleverd. En volgens mij moet ik, als ik naar het WK ga... Maar goed, volgens mij heb jij Brazilië niet meegemaakt. Of wel, de Telegraaf. Die zijn toch nog wel naar Brazilië gegaan. Ja, ondanks dat ik de bondscoach was. En dat jij er helemaal niets in zag. Nee, ja, dat klopt wel. Ja, dat klopt allemaal wel. Hè, ja, het ging ook voornamelijk om de manier van voetballen. Ja, ik geef natuurlijk je antwoord als je je mond houdt. Ja, maar laat mij nou even uitpraten. Ja, nou, heel goed. Ja, heel goed. Dus ik heb daar een team van gemaakt. En spelers zoals Guus Steeuw zijn daar heel belangrijk in. En dat moet je weten om bondscoach geweest te zijn of coach van een selectie. Want het gaat er niet alleen om dat je fantastisch en vrolijk en leuk bent als je speelt, maar ook als je niet speelt. Dus nou, hij heeft meer niet gespeeld dan dat hij wel gespeeld heeft. Dus, en dan krijg je weer, ja, maar het gaat toch om de kwaliteit en weet ik veel. Ja, maar dat heb ik net gezegd. Wijnaldum, en het lijkt nu net of dat iedere keer terugkomt, heeft niet geleverd. En dat kan je zien, omdat ik hem 3 keer gewisseld heb. En Louis van Gaal wisselt niet voor niks. Als jij heel goed speelt, zal ik je nooit wisselen. Wijnaldum die speelde de tweede helft tegen Duitsland wel. Toen ging het veel beter, maar dat had dus helemaal niks met Wijnaldum te maken. Nee, dat had niks met Wijnaldum te maken. Dan moet je eens naar de beelden kijken en met een oog van een trainer. Niet in het oog van een journalist. Nou, dat wordt heel moeilijk natuurlijk. Ja, dat denk ik ook voor jou. Ja, maar die onafhankelijkheid van mij, daar heb je natuurlijk wel vaak heel veel aan. Hè? Ja, wij kunnen natuurlijk wat afstandelijker bekijken. Tuurlijk, ik ben niet onafhankelijk. Ik ben niet onafhankelijk. Dat ga je nu zeggen, dat ik niet onafhankelijk ben? Jij zit er anders in dan ik, ja. Jij bent veel meer betrokken bij die jongens dan ik. Ik kijk er van afstand naar. Ja, en dus dan moet je niet al die gevolgtrekkingen maken die jij steeds maakt. Nou, dan kan je moet eens gewoon open zijn voor de beslissingen van de bondscoach. Nou, en die vragen moet je dan stellen. Ja, en niet de vraag over Wijnaldum. Want dat kan iedereen vragen. Ja, dat is een inkoppertje, zoals het heet. Ja, nou, maar vraag nou eens een vraag die opbouwend is. En die ook nog is een verduidelijke is van wat de media niet weet. Nee. Waar ik wel antwoord op kan geven. Ja, nou die vraag krijg je niet, die krijg je de volgende keer. Oké, goed. De vraag die ik wilde stellen, kijk, wij krijgen een persbericht van jou en daar staat altijd in de eerste regel, alles staat in het teken van het WK. Ja. Dan denk ik ook dat Jong Oranje ook in het teken van het WK moet staan. En nee, dan vind ben ik wel niet raar dat Jong Oranje belangrijker is dan op dit moment wel, ja. Op dit moment wel. En waarom? Nee. En waarom? Nee. Omdat de ontwikkeling van de jeugd net onder het Nederlands elftal de hoogste weerstand moet ondervinden. En die krijg je op een Europees kampioenschap. Ja. En daar moeten die jongens voor zorgen. En die ontwikkeling, want zo ver zijn ze nog niet ontwikkeld, moeten dat daar brengen bij die spelers, bij die medespelers. En daarom is Gravenberg, Rens en nu Bobby, die zijn daar. Maar die zijn niet uit het oog van de bondscoach, hoor. Maar het wordt pas belangrijk voor de bondscoach in november.
En nu is het belangrijk voor Jong Oranje om het Nederlandse voetbal in die generatie op het hoogste niveau te laten strijden om een Europees kampioenschap. Ja, als je, ja, beter kan ik het niet uitleggen. Nee, want ik vind dat geen goede uitleg, omdat deze jongens trainen en spelen tegen België, tegen wereldspelers. Trainen met Depay, met Van Dijk, spelen tegen Wales. Die internationale ontmoetingen, dan kan je ze ook heel goed beoordelen of ze wel of niet aan het niveau voldoen. Ja. En dat is beter dan tegen Moldavië, tegen de jeugd van Moldavië spelen. Ja. Ik heb het over het Europese kampioenschap. Ja, ja. Okay. Maar ze spelen nu eerst tegen Moldavië en nog twee niemandalletjes, want ze zijn al half... Die moet je wel winnen. Gekwalificeerd. Die moeten we wel winnen. Ja, kijk, als wij ze winnen, dan zeg jij het is tegen Moldavië. Ja. Dan stelt het niks voor. Maar je moet ze eerst winnen. Maar hoe lang moeten we naar dit nog luisteren? Nee. Zullen we doorgaan? Wij luisteren alleen aan jou, voornamelijk. Nee. Meer dan mij. Ja, ik ben steeds aan het woord. Ik stel voor dat we doorgaan naar de... En ik moet naar de training. Want Memphis heeft ook gereageerd op een foto op Instagram van Quincy Promes. Jij hebt daar ook gezegd wat je daarvan vindt van die situatie. Hij kijkt er iets anders tegenaan. Nee, dat is helemaal niet waar. Dat is helemaal niet waar. Dan heb je mijn interpretatie verkeerd begrepen. Hij als speler van het Nederlands elftal probeert zijn medespeler van het Nederlands elftal te steunen. En hij zegt iets over de rechtspraak en de waarde in Nederland. Nou, daar sta ik voorkomen achter. Maar vind je het dan verstandig? Nee, dat vind ik niet verstandig. Dat is wat anders. Ja, maar zo, ik begrijp wel dat iemand zo... Ik zat ook naast Kluivert om hem steun te geven. Is eigenlijk eenzelfde situatie. En toen was hij ook nog niet veroordeeld. En nadat hij veroordeeld was, heb ik hem geholpen om die straf ook naar behoren uit of te voldoen. Ja, zo ben ik. Erik ten Hag, has he called you about United? I spoke with my documentary. There is now a new leadership and that can make the difference. So we have to wait and see. He has a lot of confidence, so... who is I to say something about that? The coach that beat Wales here 2-3 was Danny Blind, was my assistant. And I'm Louis van Gaal. Maar je hebt jezelf toch ook wel een beetje ontwikkeld, of niet? Als je mijn boek gelezen had, dan had je kunnen weten dat ik zei dat er op zijn minst 3... Nou, er zijn een aantal boeken van mij uit, dus dat kan je lezen als je dat wil. Zeker als je sportjournalist bent. En naar België dat ongeveer 90% ook de Polonaise al, dat we wereldkampioen worden. Ze lopen allemaal achter jou aan. Vind je niet dat we af en toe wel op de rem moeten trappen? Ik heb voor het eerst jouw kolom gelezen, maar jij was niet zo. Dus voorlopig zal er geen Polonaise worden gelopen als jij dit allemaal zegt. Nee, maar... Dat het allemaal niets voorstelde. Dus... Maar daarom zeg je 90%. Maar vind je dat zelf dan ook niet? Nee, ik denk dat België heeft echt gespeeld om te winnen. In tegenstelling tot jouw kolom. En de beste heeft gewonnen. Ik weet niet of u het interview met Ruud Gullit in Helden Magazine heeft gelezen. Hij zegt daarin... Elke keer zie je al die donkere spelers die alleen maar assistent mogen worden. Vervolgens zegt hij dan dat ze eigenlijk niet tot nauwelijks een training mogen leiden. KVB-voorzitter Just Spee heeft daar best verbaasd op gereageerd... Hoe kijkt u daarnaar, naar die uitspraken? Ja, ik verbaas me altijd dat hij in zijn woning in Italië of in Amsterdam-Zuid kan zien of een assistenttrainer een training geeft of niet. Nou, deze week heeft Edgar Davids een Italiaanse droogtraining gegeven. Bij mij geeft iedere assistent trainingen. Droog, dat is binnen. Dan regent het niet. Altijd fijn om een jarige in de zaal te hebben. Hip, hip! wat? De spelers deden meteen hip, hip toen ik dat vanmorgen deed. Hoera! Maar jullie niet.
Ik begrijp dat niet. Hoe beoordeel je eigen functioneren tot nu toe, dit derde tijdvak? Ja, dan word ik weer arrogantie versleten, dus ik kan beter mijn mond houden. Dus je vindt dat het wel goed gaat? Heel goed, heel goed. Sommigen die hebben hun eigen rituelen voor die penalty. Zijn zij nu verplicht om jouw rituelen te volgen? Nee, natuurlijk niet. Toch niet? Toch niet, nee. Je moet zo dicht bij jezelf blijven. Jij ook, Valentijn. Ja. En dan ben je hard op weg mee bezig. Ja, dat klopt. Dus, prachtig. Ja, als ik naar mijn spiegel kijk, dan kom ik ook wel goed uit, vind ik zelf. Ja. We lijken allemaal misschien op elkaar. Ja, wie zal dat zeggen, ja. De club heeft soms zijn eigen ideeën daarover en ik. En nou ja, wat ik zeg, soms botst dat met elkaar. Maar in principe is dat altijd prima gegaan. Zo goed, hoe die dat doet. Zo ontspannen, hè? Ja. Met een glimlach. Fantastisch. Kijk je daar met bewondering naar? Ja, zeker. Was je zelf eigenlijk een penalty specialist vroeger? Ja. Kan je Kiev tegen de wereldkeeper? Weet je wie die wereldkeeper was? Dasaev? Dasaev. Verkeerde kant op. En hoog in de kruising. Okay. Je kan het nog zien. Ik ga je kijken op YouTube. Ja, ja. Het is niet zo dat ze exact moeten doen wat de bondscoach verlangt. Het zou wel verstandig zijn voor ze, maar ze hebben allemaal een eigen mening. En kijk eens, hij lacht al. Hij heeft ook een eigen mening, hoor, die Virgil. Daar ben ik heel lang mee bezig geweest. Pieter-Jan Kalkoen van de krant Het Nieuwsblad uit België. Ik heb het idee dat er hier wel een beetje rumoer is over de doelmannen in Nederland. Rumoer? Ja. Maar wel een mooi woord. Ja. Wel een mooi woord, moet ik zeggen. Rumoer. Maar bent u niet een beetje jaloers dan op Roberto Martinez, die gewoon Thibaut Courtois in doel zet en niets aan de hand? Ja, ik heb ook de nodige kritiek wel eens gehad op Courtois, maar dat is inderdaad een keeper van niveau. Maar er zijn nog meer hele goede spelers. Maar wij hebben ook een goede selectie. En dat is gebleken. In Brussel. Ik hoop dat jullie dat niet vergeten zijn. Dank u wel. Ik zou het hierbij willen laten. Ik heb deze spelers van 8:30 tot 10:00 heb ik afgezegd. En daarna ben ik pas naar Zeist gekomen. Eigenlijk kunnen we nu zeggen dank u wel voor uw komst. En tot in Qatar. Ik denk dat ik heel duidelijk ben geweest, Bas. Dat denk ik ook, ja. De koffie is ook nog steeds niet aangekomen. Ik heb nog altijd ruzie met Truus als ik weer een wedstrijd moet zien. Ja. Bij elke wedstrijd, want dat zijn een hoop ruzies dan, denk ik. Nou ja, ik heb in elk huis heb ik een tv-kamer. Dus dan zeg ik tegen Truus, wat wil je? Dat ik bij je blijf, schat? Of ga ik naar de tv-kamer? En dan moet je weer naar die tv-kamer? Nou, meestal niet. Ja, dat is grappig, hè? Ja. Hey. Ik las van de week dat u volgens uw vrouw Truus best bijgelovig bent. Klopt dat? Nee. Ik ga het nu uitleggen. Je hebt Nouveau gelezen. Nouveau, weer geweldig blad, vind ik zelf ook. Dus daarom heb ik gezegd, Truus, doe dat nou één keer en dan ben je er vanaf. Nou blijkt dat ze er niet vanaf is, want nu wil ieder blad haar hebben. Maar ik heb die oranje onderbroek van Truus gehad. Denk jij dat ik in het dagelijks leven die oranje broek draag? Nee. De enige dag dat ik dat kan doen is wanneer ik bij Neil Zelfdel ben. Daarom doe ik dat. Uit respect voor mijn lieve Truusje. Dus die onderbroek zit in de koffer? Nou, ik heb de koffer nog niet gepakt. Maar? Ja, ik ga dat overmorgen pas doen, zondag. Maar dan gaat hij erin? Ja, ik heb zelfs drie oranje onderbroeken. Sillessen, is dat dan, als hij niet eerste keeper is, is hij dan iemand die niet complementair is in zo'n groep? Is dat een van de redenen om hem niet te selecteren? Dat zou een reden kunnen zijn, maar dat is in dit geval niet het geval.
Maar Sillessen, ja, ik weet niet of jij wedstrijden ziet van Sillessen, maar die is de laatste weken niet in vorm. Sillessen, geef je aan, is niet in zijn beste vorm. Maar Pasveer wel? Of ook niet? Ook niet. Nee. En wat geeft maar dan... Maar nu ga ik alweer zeggen ook niet. Dat geeft weer druk aan Pasveer. En wij willen wereldkampioen worden. Ja, maar ik denk dat... En misschien gaat Pasveer, wordt dat nummer 1. Maar goed, en dat heb jij dan op je geweten. Ik draag het allemaal op mijn schouders. Ja, maar daar heb ik niks aan. De druk wordt alleen maar groter. Ja. Maar wat geeft dan in dat geval de doorslag? Dat is de vergelijking tussen de speler op dit moment. Van de individuele kwaliteiten en of je een teamplayer bent. Sillessen was er 8 jaar geleden natuurlijk al bij. Dat was het je eerste keeper. Heb je uit de brand geholpen in die belangrijke wedstrijd tegen die Nooren, die je moest winnen. Verdient hij dan op basis daarvan ook niet gewoon uitleg van de grote baas in plaats van de keeperstrainer? Nee. Dat is weer een gebruikelijke negatieve vraag van jou. Dus het bevestigt gewoon. We hebben nu een aantal interviewers gehad. En die zijn allemaal redelijk positief. Met een open blik, met een positief. Maar jij weer... Natuurlijk. Je zegt in elk geval 1-4-3-3, dus dan vind je keepers toch heel belangrijk, neem ik aan. Ja, ik vind keepers ook heel belangrijk. Maar de communicatie met de keepers verloopt altijd met fatsoen. Dat is ook geweest in 2014 en in 2000 en nu ook weer 2022. Ik kan moeilijk binnen 2 uur 13 spelers afzeggen. Dus dat is ook nog een simpele verklaring dat ik dat vermogen niet heb om dat voor elkaar te hebben. Wij hebben ook al een e-mail gestuurd naar iedere speler dat zij beschikbaar moeten zijn van 8:30 tot 10:00 dat ik al die spelers kan opzeggen. En dan heb ik rekening gehouden nog met het feit dat in Engeland 1 uur vroeger is. Daarom heb ik naakte spelers gezien. Ja. En ik hou overal rekening mee. En ik ben het wel een beetje eens. Ik vind het jammer dat ik dat zelf niet kan verwoorden. Maar dat kon ook gewoon niet. Keepers die hebben wekelijks contact met Frans. En dan ga ik daar ook niet tussen zetten. Maar wie speelt bepaal jij wel natuurlijk. Wie speelt? Ik bepaal alles. De vorm waarmee de meeste spelers naar Qatar gaan straks... spelers van Ajax misschien, misschien van Dijk en noem ze allemaal maar op. Ben je daar tevreden over? Of denk je van, nou dat had wel wat beter gemogen? Nee. Dat is overigens weer een negatieve vraag. Maar, ik vraag hoe je naar die vorm van die spelers kijkt, meer niet. Nee, ja, maar is toch wel een negatieve vraag. Want ik moet iets over spelers zeggen die minder in vorm zijn. In zijn algemeenheid. Die minder in vorm zijn. En ik moet eerlijk bekennen dat je dat ook weer goed gezien hebt. Dat er een aantal spelers... minder in vorm zijn. Maar die spelers, die waren ook minder in vorm toen ik ze selecteerde. Dat hebben jullie allemaal niet zo opgemerkt. Maar ik heb ook spelers in een mindere vorm wel geselecteerd. En waarom? Omdat ze hebben geleverd in het Nederlands elftal. U heeft een paar keer gezegd tijdens deze persconferentie dat u wereldkampioen wilt worden. Logisch. Maar Nederland is ook wel eens naar toernooi gegaan waarbij werd gezegd... nou. Kwartfinale of halffinale, dat is het minimale doel. Dan is het toernooi in elk geval geslaagd. Heeft u zo'n doel ook dit jaar? Nou, volgens mij in de doelstellingen van de KNVB staat geschreven kwartfinale, dacht ik. Wereldkampioen. Nou, dat vind ik verwarrend. Dat vind ik wat overdreven. Nou, bij het vorige bestuur was het kwartfinales. Vindt u dat een realistischere doelstelling? Dat vind ik een realistische doelstelling, ja. Dus dan is het toernooi in ieder geval geslaagd. Wij hoeven het niet eens te zijn met elkaar. Hè? Dat heb ik al vraag ik het ook aan u. Dat heb ik al uitgelegd. Ja. Wij maken een grote kans. Om? Om een wereldkampioen te worden. Dat zeg ik. Er zijn weinig trainers die zich zo durven uitspreken. Maar ik zeg dit. Maar toch bent u tevreden, zegt u net, met een kwartfinale. Terwijl we een grote kans hebben om wereldkampioen te worden. Nee, dat is helemaal niet waar. Je moet eens terugluisteren wat je vroeg aan mij. Wat de doelstelling was. Ja. Oh. Ik zou niet tevreden zijn, maar de KNVB dan wel. Maar deze mevrouw, die directeur is, die vraagt, okay. Die zegt gewoon wereldkampioen. Dat is Louis van Gaal
als vrouw verkleed. Uw doelstelling is minimaal kwartfinale halen. Heb ik het al niet goed begrepen? Wereldkampioen. Ik wil wereldkampioen worden en mijn spelers ook. Okay. En als ik die foto's zie, dan denk ik, godverdorie, dat zijn mijn jongens. Als ik zeg van, dat het geen consequente keuzes zijn geweest, klopt dat dan? Ja, dat heb ik al gelezen in jouw blad. Dus als jij dat niet consequent vindt, nou, dan moet jij dat... Vind jij voor jezelf dat jij consequente keuzes hebt gemaakt? Ja, natuurlijk, Valentijn. Natuurlijk. En we hebben het iedere week nog uitgelegd ook aan de spelers waar we mee te maken hebben gehad. Dus hoe kan je zeggen dat het niet consequent is? Alleen vorm is niet consequent. Maar vorm? Vorm is niet consequent. Nee, vorm, loyaliteit leveren is niet consequent, lijkt mij. Met Cillessen bijvoorbeeld. Ja, dat is ook consequent. Dat vind je wel consequent? Ja. Hij heeft geleverd en dan zit hij niet... Nee, hij heeft niet geleverd. Bij zijn club heeft hij niet geleverd. Maar bij jou heeft hij altijd geleverd. En je bent altijd nogal loyaal naar je spelers toe. Ja. Ja. Dus weinig consequent misschien? Nee, dat is niet weinig consequent. Want er zijn nog veel meer afwegingen die jij niet weet, die wij wel maken. Alleen jij denkt dat je alles weet. Maar dat... En dat is de grootste fout. Jouw valkuil. Ja. Dat is prima. Maar gebeuren met dat vrouwtje, speelt dat dan ook een rol? Daar ga ik niet op in. Daar ga ik dus niet op in. Want ik ga mijn spelers niet afvallen. Ik ga niet iets zeggen waardoor de druk daar weer op komt te leggen. Nee, maar hij is er niet bij. Ja, dat doet er toch niet toe? Hij krijgt dan toch die druk wat ik ga zeggen daarover? Dat wil ik niet. Ik steun hem alleen. In de vergelijking met de drie andere keepers valt hij nu buiten de boot. En in 2014 was hij in de boot. En dat was ook ongelooflijk. Toen. Alleen hij heeft wel geleverd. Goede keus was dat. Maar niet tegen een penalty. Nee. Ja. Het systeem is inmiddels bekend, hè, wat je wil spelen. Je hebt eerder gezegd van, misschien ga ik ook terug naar 4-3-3 om de meubels te redden. Zoals ook in 2014 vaak is gebeurd. Welke spelers zijn daarvoor? Welke spelers zijn daarvoor? Ja, dat ga ik mijn spelers nog vertellen. Ik denk dat de meesten dat al weten. Maar dat ga ik niet aan jou vertellen. Maar je kan toch aangeven welke spelers je als buitenspelers ziet? Nee, want dan leg ik druk op die spelers en dat doe ik niet. Want als zij dan niet de vorm vertonen op de training en ik kies voor een ander, dan zijn de poppen aan het dansen. En dat wil ik allemaal niet. Maar het is toch wat Willem zegt, druk in topvoetbal is toch de normaalste zaak van de wereld. Ik hoor je nu al 10 keer zeggen, dan leg ik er druk op. Ja. Dat hoort er toch bij? De druk van de bondscoach is al erg genoeg. Ja, maar wij meer dan jij druk op kan leggen, Valentijn. Het zal je niet deugd doen dat ik dit zeg, maar... Ik denk dat het zo werkt. Ik zie trouwens nog één vraag. Bij Ajax valt intern regelmatig je naam als commissaris. Ben je daarvoor benaderd of sta je daarvoor open? Ook al zou ik ervoor benaderd zijn, dan ga ik het jou nog niet zeggen. Omdat dat ook weer druk geeft voor het Ajax-bestuur enzovoorts. En voor mezelf. Voor jezelf? Ja, ook. Okay. Maar zou je ervoor openstaan? Ik kan er tegen. Zou je ervoor openstaan? Nee. Dan eindigt het hier. Dankjewel voor jullie komst. En dan gaan we elkaar de komende weken nog voldoende zien. Dan wel hier, dan wel in Qatar. Dat hoop ik ook, want dan blijven we lang. Zo is dat. It's good to see you here. If it's possible to turn the air conditioning just a bit lower. De rugnummering voor zo'n toernooi. Laat je dat veel aan de spelers over? Of heb je daar zelf ook een hele duidelijke stem in? Nee, dat bespreek ik met de spelers over het algemeen. Nu niet, moet ik zeggen. En nu heb ik de spelers een nummer gegeven die past bij hun leeftijd. Een leeftijd? Leeftijd. Ja? Je weet niet, age. Age, dat is een grapje toch, of niet? Nee, dat is geen grapje.
Dus ik vertel nooit grapjes bij een persconferentie. Ja. Ik leg gewoon uit hoe ik dat gedaan heb. Ja, dus bijvoorbeeld de keepers, is daar nog iets uit af te leiden? Of nee, maakt dat niet uit? Dat heeft dus te maken met leeftijd. En daarom geef ik dat antwoord. I believe that we don't have the best players on earth in our team. But I believe in team building and in tactics. And I believe that we can come an end. Sillissen, heb je dat nou goed gedaan of had je misschien toch Jasper Sillissen zelf ook een belletje moeten geven om hem af te zeggen? Ja, alleen jij kan deze vraag stellen. Dat blijkt wel. Daarom stel ik. Anderhalf jaar lang heeft Frans Hoek de communicatie met de keepers gedaan. Ja. En waarom zou ik dat dan uit zijn handen nemen? Jij kan hem natuurlijk ook bellen, het hoeft niet hij of jij. Nee. Kan natuurlijk ook jij en. Hoeveel vragen mag Valentijn stellen? Nou, hij blijft maar doorgaan op hetzelfde geval. Het heeft helemaal geen bijdrage aan deze. Zou je het wel willen afronden? Nou, het nou tweede begint op. Het is als gewoonlijk. Het is iedere keer hetzelfde met jou. Maar, ja, ga je nu weer een vraag stellen? Nee, ik ga nog een laatste vraag stellen. Nee, ik geef geen antwoord meer. Memphis Depay? Ik geef geen antwoord meer. Had je eerder moeten stellen. Want daar gaat het om. Maar, niet om spelers die nu thuis zijn. Maar er is toch sprake van een bepaalde dialoog? Jij bent echt ongelooflijk. Ik blijf rustig, hè? Ja, ik ben ook heel rustig. Maar ik blijf rustig. Dus ze kunnen mij dat ook niet verwijten. Maar thuis hebben ze allemaal gezien welke vragen jij stelt. Ja. En het is iedere keer hetzelfde. Het is nooit wat anders. Ik denk dat we hier een punt moeten zetten. Over 4 minuten begint de training. Die is voor iedereen een kwartier open. Dus tot zometeen aan het veld. Dank je wel. Graag gedaan. Hoe is het gesprek verlopen met Memphis Depay? Omdat hij afgelopen maandag nog liet doorschemeren dat hij toch nog wel hoopte op een basisplaats. En heb je hem daar ook aangegeven wat je van hem verwacht, zeg maar, voor zaken buiten het voetbal? Omdat hij bij de bekendmaking van de selectie ook een rap presenteerde. Hij wist al voor het WK dat hij een ander programma had dan een programma van een fitte, wedstrijdfitte speler. Wat? Sorry, we need a microphone to ask questions, so. Sorry. Kan jij mij helpen wat de laatste vraag was? Memphis heeft een nummertje uitgebracht op de dag dat de selectie bekend is. Daar luister ik niet naar. Dat is niet mijn muziek. Hi Luis, Mahmoud Gueye from Senegal. I'm a young journalist who has just started, and I don't have any question for you. It's just the opportunity to tell you how I'm a fan of you since childhood, even if you inflicted us our first defeat. Ik kan je een dikke knuffel geven direct. Want ja, ik vind het wel leuk dat je dit zegt. Dat meen ik serieus. Dat gebeurt niet vaak. Dus we gaan elkaar lekker knuffelen direct. Thank you, hè. Thank you. Thank you. All the best. All the best tomorrow. You are great. Thank you. Yes. Kom, hè. Kom. Daar kan hij ook een foto van nemen. Knuffel. You breathe, yeah? And I breathe, yeah? Yeah? Because of COVID. Nou, op de eerste plaats vind ik het hartstikke goed dat je ziet dat Frenkie een beetje bleekjes is. Want dat merkte ik ook op.
komt vandaag. Naar jou zitten kijken. Ja. Jij bent hartstikke bruin. Ja. Jij bij het zwembad hebt gezeten. Ja, dat heb ik niet. Mijn moeder lag met blozende wangen in een kissie toen ze dood was. Ja, dat is genen heet dat. Wat was de vraag ook weer? Nou, jij kan hem toch... Oh, jammer. Nou, dan kan ik niet antwoord geven. Dat het dan met jou moet gebeuren. Bondscoach voor België. Is dat iets wat u nog zou zien, wat u nog zou zien zitten? Eventueel met uw vrouw naar België verhuizen? België is een mooi land. Met hele vriendelijke mensen. En, nou ja. Knokke is een mooi strandpaleis. Dus ik heb er al over nagedacht. Maar wat is er nu eigenlijk exact nodig om u en uw vrouw Truus uiteraard te overtuigen nadat u wereldkampioen bent geworden? Nou, je hebt het heel goed aangeduid. Je moet mevrouw Truus overtuigen. En er zijn bepaalde landen waar ik niet naartoe ga, maar Truus zeker niet. Dus zo simpel is het. Maar volgens mij zijn we hier met Nederland bezig, met het Nederlands elftal. Wij willen wereldkampioen worden, maar voorlopig zijn we nog geen wereldkampioen. Als ik de Nederlandse media moet geloven, worden we dat ook niet. Natuurlijk is het niet gemakkelijk als er 40.000 Argentijnen op de tribune zitten en bij ons 1400. Dat is over ons 400 meer dan verwacht. Dus er zit een stijgende lijn in en daar ben ik het meest tevreden over. Ondanks de columns van Valentijn Driessen. Memphis Depay, die was ook bij Manchester. En nu zoenen we elkaar op de mond. Dat gaan we niet doen, hè? Hey. Maar zo gaat dat in... Zo gaat dat in voetbal. Ja, er wordt nu wel gelachen, maar ja... ik heb Memphis gepasseerd voor de finale. Dat is niet leuk. Misschien is het wel een verkeerde beslissing geweest, maar kijk eens hoe we nu met elkaar omgaan. Dat is heel anders. Nou, die kus op de mond, dat wil hij niet, jammer dan. Maar ook wel fijn. Welke coach was er nou gelukkiger? De coach die in de eerste jaren naar dominant, aantrekkelijk Nederlands voetbal zat te kijken? Of de trainer van nu die omschakelvoetbal speelt om tot succes te komen? Ja, ik krijg iedere keer dezelfde vraag van je. Maar jij begrijpt niet dat het voetbal evolueert. En dat het veel moeilijker is dan 20 jaar geleden om zo aanvallend te voetballen zoals Ajax deed. Toen ik in 2014 met dat meer verdedigende systeem ben gekomen. Ja, toen kreeg ik ook allerlei kritieken. Maar nu speelt de halve wereld zo. En het voetbal is daarin geëvolueerd. Louis, is dat nog mogelijk? Hè? Je hebt net aangegeven hoe het voetbal geëvolueerd is. Om met 9 veldspelers te verdedigen. En voor Memphis, wie zijn je 2 favoriete adjudanten? En hoe zie jij Louis van Gaal persoonlijk? Is hij de oom die je op feestjes waar je wel eens voor schaamt? Of... is hij echt je favoriete oom? Nou, die laatste vraag vind ik een beetje... dat we wel wat beters kunnen verzinnen, denk ik. Nou, die vraag van jou van 9 verdedigers, die beantwoord ik niet. Want dat vind ik zeer negatief. Dus mag je zelf weer een antwoord bedenken. Net zoals je mijn telefoon hebt gevonden op het toilet. In principe zal ik stoppen. Ik deed dit eigenlijk alleen maar voor het land, Nederland, omdat ze in nood zaten. Ik ben 71, zie er wel uit als een god, maar... Kan je dat ook nog vertalen in het Arabisch ook? De jongens hebben gestreden tot het eind. Ja, en die zitten nu dood in de kleedkamer. Die hebben alles gegeven en ik ben heel trots. We hebben in 20 wedstrijden niet verloren. Heel veel gewonnen. We hebben een doelsaldo van heb ik jou daar. En eigenlijk heb ik vandaag ook niet verloren. Alleen in de penalty-serie. Ik heb een hele mooie tijd gehad met ze. Alleen ja, het doet ongelooflijk pijn hoe wij weer uitgeschakeld zijn.
En te meer daar ik er alles aan gedaan heb om dat juist te voorkomen. Dank u wel. Maybe you can take now a picture after this declaration. Jeez. You got the next one? Okay.